Zien jullie deze verschrikkelijke uitgroei hier? Nou, daar wil ik vandaag iets aan laten doen. Ik heb eigenlijk sowieso wel zin in een nieuwe kop, dus tijd voor een makeover. Annette, goedemorgen. Ja, goedemorgen. Je bent toe aan een verandering. Ja, ik wilde eigenlijk voor bruin gaan. Oh, want? Ik heb uitgroei en... Joh, nou, ja, klein joh, beetje. Nou, klein beetje maar. Ja. Ik vind rood heel mooi. Ik moet heel eerlijk zeggen, eerst ging ik naar de kapper. Laatste keer heb ik het zelf gedaan. Ja, je dus ziet het dat is deze een beetje kapper dof. Nu een hartaanval krijgt, hè, ja, ongeveer. Dat okay. Dacht ik al. Daar was ik al bang voor. Je hebt het over bruin. Daar kan ik me wel een beetje in vinden. Want als ik kijk naar de kleurhuid, als ik kijk naar de kleur van je ogen, dan lijkt me dat heel erg mooi. Alleen, hoe weten we dat nu? Te gek dat we in zo'n moderne tijd leven, is er een app, dat heet Style My Hair. En daarbij kun je je eigen gezicht scannen en kun je eigenlijk gelijk zien en aangeven wat je wel en wat je niet mooi vindt. Oh, daarbij kun je hele gekke kleuren doen en je kunt hele subtiele kleuren laten zien. En dus ook in jouw geval kunnen we laten zien hoe het eruit ziet als we jouw haar iets bruiner maken. Pak de telefoon. Kijk, dan gaan we naar Live Makeover. En dan zien we jouw gezicht. Ik ga er even uit. Even in het rondje. Ja. Dat is heel belangrijk dat je goed je gezicht eventjes neerzet, dat je kan scannen. En vervolgens kunnen we de kleuren. Pak eens even. Kijk, groen haar. Nou, dit is het. Zullen we het niet doen? Nee. Maar wel leuk om even te zien hoe het bij je staat. Hoe cool is dit? Het zou niet mijn keus voor jou zijn, maar ik vind het leuk om bij je te zien. Oh, wat grappig joh. Hey. Je kan het gewoon live kan je zie het zien. En alle kleuren en ook als je meedraait. Oh, ja. Kijk, dit geeft je natuurlijk wel gelijk een effect. Oh ja, zo had ik het eerst. Want hoe vaak ik niet mensen in de stoel krijg, zeg, oh, ik wil een keer roze proberen. Of ik wil een keer blauw of een andere fun kleur. En op deze manier kun je precies zien, wat doet het met je huid en wat doet het met je ogen en past het bij je. Hij mag iets bruiner. Deze, meer, nog ja, iets, nog iets bruiner. Hij mag iets bruiner. Oh ja, deze vind ik wel heel mooi. Kijk, je ziet wel bij jou dat het mooi kan zijn als we hem wat donker inkammen. Dus dat die uitgroei een beetje veet in de rest van je haar. Mm-hmm. En met een toner kunnen we dit gedeelte licht houden, maar iets meer bruin geven. Waardoor je die warmte erin blijft houden, maar dat het niet te donker wordt. Okay. Want kijk, als frame helemaal je haar heel donker maken, dat vind ik niet mooi. Nou, kom maar op met die makeover. Nou, tijd voor knippen. Yes. Hey, maar ik ben wel benieuwd, hoe zou ik er nou uitzien? Met een, bijvoorbeeld een blond kapsel. Kun je dat even doen? Ben ik ook wel nieuwsgierig naar. Zou je niet gewoon lekker kort en pittig en kort groen en pittig willen? En groen. Kijk, dan moeten we natuurlijk eerst jouw gezicht hebben. En dan hier. Oh, dit is paars. Groen. Ready for the haircut? Ik ben helemaal ready. Goed. Hoe kort ga je het doen? Lekker kort en pittig? Lekker kort, pittig, net onder je oor. Ik denk dat het leuk is om hem duidelijk korter te maken aan de achterkant en wat langer naar voren. Is goed. Nou, ik vind het echt heel erg mooi. Cool, hè? Ja. Ja, lekker veel structuur in je haar zitten. Hij is duidelijk korter. En dan in combinatie met die kleur wat donkerder in je uitgroei, lichter door laten lopen naar de punten. Ja, vind ik dit goed staan ik bij, hoor. Ik ben echt hoor. Als nieuw gewoon. Ja, blijf fris. Ander mens. Een frisse wind door je haar noemen we dat. Nou, en als je dat dan zelf doet en je hebt een plaatje gemaakt van wat je uiteindelijk heel mooi vindt. Een bruin, blond, groen, maakt niet uit. Hè? Datgene wat je het leukste vindt. Maar waar laat je dat dan doen? Dan is er een knop en daar druk je op en dan zie je wat bij jou in de buurt de perfecte salon is waar je dit kunt laten doen. Een lekkere frisse wind. Ruikt ook lekker, zeg. Heerlijk. Veel plezier ermee. Dankjewel.